Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Na de reclame is er ook nog een interview met staatssecretaris Aukje de Vries over een paar interessante onderwerpen. Blijf dus kijken. We gaan nu beginnen met de belangrijkste onderwerpen van de afgelopen dag. En we beginnen met het eerste onderwerp en dat is dat Curaçao gisteravond in het donker zat. U heeft het allemaal mee kunnen maken hier op Curaçao. Er was sprake van een blackout die begon rond 1:30 en duurde verschillende uren. Aqualectra heeft gedurende die periode een persconferentie gegeven en heeft benadrukt dat de problemen met een grote kabel, een hoofdkabel in een van de substations, niks te maken heeft met de vraag naar stroom vanwege de extreme hitte. Dat zijn twee zaken die los van elkaar staan, aldus Aqualectra. Zoals gezegd, 1:30 viel de stroom uit. Na een uur of 8 begonnen veel wijken weer stroom terug te krijgen. Sommige om 9 uur, 9:30. Bij enkele viel daarna weer om 10 uur de stroom uit, of bij veel wijken viel de stroom uit. Ik denk dat je kunt zeggen dat rond 11:30 de situatie weer normaal was. Dus van 11:30 tot 11:30. Maar nog steeds is het niet bij alle wijken weer helemaal in orde. Er zijn nog problemen. En dat komt, zo heeft Aqualectra vanochtend bekendgemaakt, is dat er gedurende de blackout verschillende mensen zijn geweest die apparatuur van Aqualectra of kleine stations hebben vernield. Het is bijna niet voor te stellen, maar deze mensen hebben ervoor gezorgd dat er nog steeds in sommige wijken niet stroom is. Geen stroom is. Minister Van Heydoorn van Onderwijs heeft trouwens laten weten dat toetsen die voor vandaag stonden gepland mogen worden uitgesteld als gevolg van de situatie van gisteravond. 10 jongeren opgepakt tijdens de blackout. Zijn er verschillende ongelukken hebben zich plaats doen vinden. Natuurlijk vanwege het gebrek aan verkeerslichten. Maar misschien wel een van de meest opmerkelijke zaken vond plaats op de Santo Domingoweg. Daar hield de politie 10 jongeren aan die midden op straat liepen. In het donker, allemaal met gemaskerde gezichten. Een van hen, een 17-jarige, had een pistool bij zich, dus alles wijst erop dat ze zich op het verkeerde pad aan het begeven waren. De politie heeft ze aangehouden en ze zitten voorlopig vast. Man omgekomen in brand. Gistermiddag, vlak voor de blackout plaatsvond, is een man omgekomen tijdens een brand in zijn huis in Monte Carmelo. Het gaat om een gehandicapte man die niet meer het huis uit kon komen toen er brand ontstond. Het hele huis is afgebrand en de woordvoerder van de politie, Luis Curiel, gaf aan dat het al de derde situatie is waarbij mensen omgekomen zijn tijdens brand dit jaar. Eerst op de Cubaweg, daarna op de Nijmegenstraat, waarbij een moeder en een kind zijn omgekomen. En nu dus weer iemand om het leven gekomen. Alle 4 personen waren gehandicapt. Dat betekent dat ze niet op eigen kracht het huis uit konden komen. En dan een brand in Gato. Nog een treurige situatie. Afgelopen nacht is er een huis en 2 appartementen in de brand gezet in Gato. Alles wijst erop dat dat een brandstichting was, omdat de honden die het huis en de appartementen moesten bewaken, zijn vergiftigd. De brandweer is gekomen en heeft de brand geblust. De bewoners waren op dat moment niet aanwezig. Er zijn mensen die zeggen dat het om een uit de hand gelopen ruzie gaat nadat een echtpaar uit elkaar is gegaan. Daar zijn nog geen politieuitspraken over gedaan, maar het feit dat het brandstichting gaat en dat de honden vergiftigd zijn, dat is wel aangetoond. Akkoord over asfalt, we hadden het eerder deze week al over. Curaçao heeft een akkoord getekend met de Global Oil Management Group. En dat akkoord namens Curaçao is getekend door de Refineria di Curaçao. Het gebeurde gisteren ook in aanwezigheid van minister-president Kilmar Pik-Pisas en de Amerikaanse consul Margie Bond. Het gaat om de productie en export van asfalt voor een periode van 5 jaar. En de vakbonden zijn blij met het akkoord. Vakbonden APRI
en PWFC hebben gisteren laten weten dat ze blij zijn met het akkoord voor de productie en export van asfalt. Dat levert weer meer banen op. Tussen de 80 en de 100 mensen kunnen daarmee aan de slag. Er zijn momenteel bij de raffinaderij 250 mensen nog in dienst. Ook 300 die onderhoudswerkzaamheden voor een korte periode moeten uitvoeren. Het staat nog niet in verhouding tot de mensen die daar werkten toen in 2019 de deuren moesten sluiten. Maar alles is meegenomen, al dus de vakbonden die blij zijn met het akkoord. Deloitte helpt het parlement. Gisteren is bekend geworden dat bij het uitvoeren van de parlementaire enquête naar Hospital Nobo Otrobanda, dus de totstandkoming van ons huidige CMC, daar wordt een parlementaire enquête naar gedaan onder leiding van parlementariër Braam. Die heeft gisteren aangegeven dat Deloitte bij dat hele proces gaat helpen. Eduard Braam is de parlementsvoorzitter van de eerste parlementaire enquête die op Curaçao zal worden gehouden. En hij heeft de hulp van Deloitte nodig. En verder wordt er nu gewerkt aan het uitzetten van een roadmap om tot stand te komen tot een goed onderzoek. Nou, daarover zeker meer in de toekomst. We gaan nu naar de reclame en zijn daarna terug met meer nieuws bij u. Pizza Hut ha cumplido 40 años y así nos celebré en grande con nos Celebration Meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese y enabodatos na patras di ebon y tire de buzón. Asina, botin chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Dan gaan we over naar het bezoek van staatssecretaris Aukje de Vries. Zij is van douane en toeslagen en zij bezoekt deze week Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Bonaire. Gisteren was ze op bezoek en eergisteren ook op Curaçao. Ze bezocht gisteren de douane, kreeg een uitgebreide rondleiding, maakte ook nog een boottocht met de douane. En na afloop spraken we met haar en vroegen haar hoe het ging, het bezoek aan de douane hier op Curaçao. Nou, vooral indrukwekkend, ook om de bevlogenheid van de mensen hier te zien die bij de douane werken. En ook de kennis en kunde die ze hebben. En ik denk dat het heel belangrijk is dat wij samenwerken als Douane Nederland en Douane Curaçao. En hoe kan Nederland en Douane Curaçao samenwerken? Nou ja, er komen hier natuurlijk ook mensen heen. We doen veel in opleidingen om te kijken van waar is behoefte aan hier. Dus ik denk dat dat heel belangrijk is om dat te bekijken. We hebben natuurlijk ook een programma om verscherpt grenstoezicht. Dat doen we met meer landen in het Koninkrijk. En ik denk dat we belangrijke stappen kunnen gaan zetten voor de toekomst om dat beter te gaan doen. Meer samenwerking, ook met andere diensten zoals de KMAR, de kustwacht, maar ook de douane. Het gaat erbij bij de douane, en als je praat in de relatie met Nederland, heel vaak over drugs. Hè? Over de controle op drugs, dat wordt hier gecontroleerd om te zorgen dat het niet naar Nederland gaat. Wordt daar meer in geïnvesteerd? Zeker, ik denk dat dat een hele belangrijke is. Wij werken met veel meer landen in de regio overigens samen. We hebben nu ook een douane-liaison op Curaçao, die ook voor meer landen werkt. Maar we hebben ook een douane-liaison in Panama. En ja, die zijn heel belangrijk om ten eerste die samenwerking, gegevensuitwisseling natuurlijk. Want wat wij willen, ook vanuit Nederland, is gewoon de drugscriminaliteit aanpakken. En dat willen we eigenlijk het liefst zo dicht mogelijk bij de bron waar de drugs vandaan komen. Nou, dat is Zuid- en Midden-Amerika. Dus daar investeren wij ook vanuit het kabinet gigantisch in om dat voor elkaar te krijgen. Omdat we eigenlijk willen dat hier de drugsvangsten er al tussenuit gehaald worden. En dat je niet wacht tot het in Rotterdam is, klopt. zeg maar. Ja. Doet de douane genoeg op Curaçao? Kan die meer doen? Ja, ik denk dat je altijd meer kan doen als douane. Dat geldt ook voor de douane in Nederland. Maar ik denk met de capaciteit die ze hier hebben, dat ze al heel veel doen. En ik denk dat daarom ook die samenwerking en die versterking van het grenstoezicht zo belangrijk zijn. We moeten samenwerken en de krachten bundelen. En dat is wel de crux van wat we hier aan het doen zijn. En ik vond het mooi om te zien hoe daar hier al vorm aan gegeven wordt.
Aukje de Vries, staatssecretaris van Douane en Toeslagen, ging niet alleen in tijdens haar bezoek op Curaçao op de douane, maar ook over de toeslagen. En dat heeft vooral te maken met de toeslagenaffaire die enkele jaren geleden in Nederland speelde, waarbij mensen onterecht als fraudeurs werden afgeschilderd door de overheid. Soms goed moet komen, je moest ze terugbetalen, in financiële problemen raakten. Uiteindelijk heeft de overheid schuld bekend, maar de slachtoffers hebben nog steeds problemen van die toeslagenaffaire. Sommigen zijn gevlucht vanuit Nederland naar Curaçao. En Aukje de Vries heeft met enkele van hen gesproken om te kijken in hoeverre Nederland ze nog kan helpen. Kijk naar het volgende interview dat ik met de staatssecretaris daarover had. U bent staatssecretaris van Douane en Toeslagen. Ja. Toeslagen is ook een belangrijk onderdeel van uw werk. Hier op Curaçao heeft u gisteren gesprek gehad met ouders die te maken hebben gehad met die toeslagenaffaire. Dat is een heel gevoelig onderwerp. Ja. Hoe is dat gesprek verlopen? Ik heb een aantal individuele ouders gesproken, dat vind ik ook belangrijk om te doen. Dat doe ik in Nederland ook met heel grote regelmaat. Ja, dat is altijd weer indrukwekkend om die verhalen te horen. Het gaat hier vaak om ouders die gevlucht zijn voor schuldeisers, omdat ze veel schulden hadden. Ja, en dat maakt heel veel impact, want dat heeft grote gevolgen natuurlijk gehad voor de ouders, maar ook het gezin, de kinderen, die helemaal uit een omgeving weggegaan zijn. Ja, en die zijn eigenlijk naar allerlei verschillende landen vertrokken, gevlucht. En een aanzienlijk deel ook naar Curaçao, maar bijvoorbeeld ook naar België. Maar is dat geregeld? Die mensen zijn ooit gevlucht hier naartoe. Zijn ze weer in staat om een normaal leven te leiden? Of lijden ze nog steeds onder die affaire? Nou, we hebben natuurlijk de gewone regelingen van financiële regelingen, zoals we die in Nederland ook hebben. En we hebben in Nederland afgesproken dat gemeenten nog extra ondersteuning voor de ouders geven. Bijvoorbeeld als het gaat om het gezin, om financiën, om gezondheid bijvoorbeeld. Ja, dat kunnen we niet in landen als Curaçao natuurlijk op dezelfde manier regelen. Dus we hebben gezegd, laten we nu een apart team maken voor ouders in het buitenland. Die de ouders daar kunnen helpen, daar ook die hulp kunnen inkopen, in gesprek gaan met die ouders en kijken wat hebben zij nu nodig, een plan van aanpak maken. En een aantal ouders willen ook graag weer terug naar Nederland. En daar helpt het team dan ook bij om de verhuizing te regelen, te kijken of we huisvesting in Nederland, dat is natuurlijk een groot probleem in de volle breedte in Nederland, of we daarbij kunnen ondersteunen. Dus we proberen dat op die manier in te vullen. Is dat voor u niet lastig om met die mensen ook daadwerkelijk individueel te spreken? Ik vraag het omdat de meeste ministers en staatssecretarissen, die leiden natuurlijk, die hebben geen individueel contact met mensen die daarmee te maken heeft. U wel? Ja, ik vind het ook heel belangrijk juist om te horen waar lopen de ouders nog tegenaan. En de situaties zijn ook zo verschillend. Als je kijkt naar ouders in het buitenland heb je ook echt weer andere problematiek. Bijvoorbeeld dat men terug wil naar Nederland. Ja, dan is het goed om te horen wat gaat er goed, maar wat moet er vooral ook nog beter voor de ouders. Om goed te kunnen inspelen op wat zij nodig hebben. Kijk, we vinden het belangrijk, wat er gebeurd is verschrikkelijk voor de ouders. Dat kunnen we ook niet terugdraaien. Nee. We kunnen alleen kijken van kunnen ouders weer helpen om naar de toekomst en een nieuwe start te maken. Zodat ze weer verder kunnen met hun leven. En dan gaat het niet alleen maar om geld, maar dan gaat het ook gewoon om concrete hulp. Dat kan ook om bijvoorbeeld emotioneel herstel gaan. Je kan ook denken aan bijvoorbeeld lotgenotencontact. Dat ouders het belangrijk vinden om in gesprek met elkaar te gaan, om het geheel ook te verwerken en een plekje te kunnen geven. En dan gaan we over naar een ander onderwerp. De marinebasis Parera heeft voor het eerst sinds 10 jaar weer een open dag en die vindt morgen plaats. We hadden erover een gesprek met woordvoerder Marinka Hiraldo-Vos van Koten. Zaterdag opent de marinebasis na 10 jaar inderdaad weer haar deuren. We hebben heel veel activiteiten om eigenlijk de bevolking te laten zien. Ja, wat doet Defensie in het Caribisch gebied allemaal? Wat doen jullie hier eigenlijk? Ja, wat doen wij achter die gesloten deuren? Ja. En hoe gaat dat van mensen kunnen komen kijken en wat zien ze dan? Er zijn verschillende eenheden aanwezig. We hebben de Caribische militairen, dus dat zijn echt de militairen van Curaçao. Wij hebben de Compagnie in de West, dat zijn de landmachtmilitairen, de Nederlandse. We hebben de Kustwacht Caribisch gebied, de mariniers met het bootpeloton, een marineschip. En er zijn allemaal activiteiten voor kinderen. Een hindernisbaan, ze kunnen zich als een echte militair voelen. Goed zeg, leuk. En van hoe laat tot hoe laat is het? Van 10 uur 's ochtends tot 4 uur 's middags. Oké, maar nu de vraag, waarom pas na 10 jaar is het weer geopend? Ja, dat is een hele goeie. Defensie heeft een tijd lang moeten bezuinigen. Er was niet veel geld beschikbaar. En toen hadden de operaties wel de eerste prioriteit. En op een gegeven moment hadden we weer zoiets van, we kunnen nu weer een open dag houden. Maar goed, toen kwam corona. Toen kwam corona, die gooien roet in het eten. En nu is het dus eindelijk zover dat we zaterdag de deuren toch kunnen openen. Mensen hoeven zich niet aan te melden, ze kunnen gewoon komen. Ja. Voor jong en oud. Voor kinderen is het helemaal leuk, maar voor volwassenen is het natuurlijk ook leuk om te zien.
Maar het wordt zo druk, jullie verwachten zoveel auto's dat je niet hier zelf kunt parkeren. Hè? Klopt, de Nightingale-weg is vanaf het pompstation afgesloten. U kunt niet met de auto naar Parera komen. Daarvoor zijn 3 locaties waar mensen kunnen parkeren. Dat is het Waaigat bij de Punda Movies, het Amstelterrein en het APC-terrein. En vanaf daar gaan gratis shuttlebussen de hele dag op en neer. Je hoeft niet lang te wachten, die gaan de hele tijd op en neer. Nee, die gaan de hele dag op en neer, ja. Doe er uw voordeel mee, het is een leuk uitje. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. We sluiten daarmee de Access Journaal van deze week. We zijn er aanstaande maandag weer bij u terug met het allerlaatste nieuws van Curaçao en de omringende eilanden. En we hopen dat u er dan weer bent. In ieder geval een heel fijn weekend. Tot maandag. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.